Hallo mensen, leuk dat je kijkt naar mijn nieuwe filmpje. En mijn nieuwe filmpje gaat over op deze pakketje. En deze pakketje hebben we besteld in Amerika. En wat zit daarin natuurlijk? Natuurlijk, you can see me, John Cena kledij. Ik had het al van daarnet open gedaan, want anders gaan we 1 uur bezig zijn met die pakketje open te doen. En ja, we zullen beginnen hè. Zo, pakketje eruit halen. Ja, het komt. Het ziet er zo uit. En ik ben heel blij! We gaan eerst beginnen misschien met dit. Pet. You can see me. You can see me ticket. Yes, zie mij. En hierachter staat never, never, never give up. You can see me. En daarna gaan we naar het t-shirt. Oké. We hadden eigenlijk een maat groter besteld, maar schrik. Zo, never give up. En daarna, hiernaast van dit t-shirt, staat hier staat Huxley, hoort hè? Huxley, loyalty, respect. En aan de andere mouw. Daar staat er niks. Hier staat ook van die Hustler World to Respect. En hier van achter staat er You can see me. En we voelden hier natuurlijk John Cena. Kijk, en dat is van WWE. Hier. Waar staat er op? World Wrestling Entertainment Official Design Product. Dit is een echte product. En ik ga natuurlijk naar dit. Bandjes en een ketting. Eerst gaan we de ketting doen. De ketting gaat eruit. Zo. Zwaar, maar ook echt een taal gelijk. Ja, zwaar. Oh, het is wel nog zwaar. Waar heb je hier die ketting? Pop, pop, pop. Never give up. En daarna heb je deze bandjes. Never give up, learn to respect, and you can see me. Ja, ik zal allemaal aandoen. Tot zo. You can see me. Ik heb het aan, dus. You can see me, wrestler, respect, never give up, you can see me, never give up, you can see me. Nu ben ik even John Cena. Mislukt. Oké, opnieuw. Top, hot, my time is now, now. You can see me, my time is now, now. It's a church, hours, now, now. You can see me, tot zo. En dit was ik hoop dat je leuk vond. Als je leuk vond, een duimpje naar omhoog. En vergeet natuurlijk niet te abonneren onder het filmpje. Doei!